Wauw. What the fuck is dit voor hok? Fucking hell. En dat doen we in een villa. Help Marcus villa. Er is een keel zo willen over zijn. Hè? Ja, dat wil jij wel, hè. Is ook leuk werk, denk ik. Oeh, die moet ik nog upgraden. Mooi. Ik heb gelijk mijn andere wapen gevonden. Reliable cleaver. Ik ga heel veel dingen ben ik aan het weggooien ook. Die ik niet gebruik. Die kut zijn. Wat gelijk. Maar ik heb alsnog maar drie plek voor drie dingen. Zie je mij nu? Jij kijkt er naar. Jij kijkt er naar boven, jongen. Net alsof je naar God zit te kijken. Echt zo heel raar. Met je ogen. Ik kijk niet graag in negers in ogen. En je kijkt er heel stom overheen eigenlijk, maar ook in je, gewoon in je oogkas. Je ogen zaten helemaal naar boven in je oogkas. Het zag er heel raar uit. Ah, ik was een beetje verlegen. Ja, dat kan, hè, dat kan. Oh. Dat is ook eng. In het upgrade damage weapons, denk ik. Upgrade, zoveel cash heb ik niet meer. Even kijken, Savage Spike, Brass Knuckles, upgrade. 1100, dat heb ik ook nog. Mooi, ik heb het nog net volledig kunnen upgraden. Ik heb nog 260 cash. Mooi. Mooi. Nou nog equippen. Op iets anders dan de rest. Volgens mij was dat die. Ja, mooi. Ik heb nou alles wat ik zo net geupgrade heb en eigenlijk heb ik geëquipt. Oh, wat lastig. Dan moet ik alleen nog één ding repairen en dat is die sikkel. Mooi, ik heb nog 135 cash. Yeah. Oh, ik ben level 1 in het dingetje. Dus ik kan lockpick naar nummer 3 zetten. Als dit charge unlocked, 4 stamina kost. En dat heb ik ook nog. Extra slots kan ik ook kopen. Hoi. Heb jij al wat in Fury verder gestopt? Behalve alleen Fury unlocken? Nee. Nee, ik ook niet. Ik wil wel in damage met hand-to-hand en van al dat spul. Lockpick naar nummer 3. Klaar. Dat ook. Scheelt ook, hè. Hansboe. Ik ga nou denk ik ook even wat meer op stats letten. Dan pak ik gewoon bepaalde dingen al helemaal niet meer op. Dat is de moeite gewoon niet meer. Of wel dan? De dingen oppakken? Ja. De meeste dingen niet. De inventory raakt alleen maar vol dan. Ik ga apen, jongen. Die hadden niks beters te doen, of wat? Waar moeten we nou weer heen? Oh my god, dan moeten we helemaal daarin zijn. Nee, nee, dan doen ze mijn sigaret op, of wat? Dat kan toch niet? Nee! Oh-oh. Nee. Even kijken. Fuck is Jackson nou weer? Wat is een beker? Questgiver, destination. Ah, Houston is de questgiver. Oh, zo. Dat weet ik niet. Oh, daar is ook nog questgiver. What the fuck? Oh, zo. Ja, dat is goed voor u, hè, jongens. Zwijg nu. Godverdomme, is niet tegen u. Hè? Nee, dat. Hoe is? Had ik door. Hij is uit de menu. Ja, ben ik. Oh, trade, ja, sorry. Nee, dat snap ik. Dat het niet tegen mij was. Zou het bij moeten komen. Oké, okay. Show all, wat? Oeh, ah, ik dacht haar niet even. Echt, ik geef je wat geld, man. Nou, ah, dat wil niet. Dat is wel kut. Ja, een mooie mission hebben. Jawel, dat is wel leuk. Moet jij nog Nailgun ammo hebben? Ja. Heel graag. Oh, dat is nou fluigen, mag je ook wel eentje van. Ja, meer heb ik ook niet hoor, maar. Nee. Mooi. Heb ik net van alles geüpgraded? Komt er weer mooie dingen bij. Ja? Ik volledig geüpgraded, hè. Oké. Okay. Accept trade. Yes. Trade finished successfully. Mooi dat ik hem niet zie. Oh ja wel. Oh mooi! Ik kan nu vijf dingen equippen. Ah, oh, ik kan er al 6 equippen. Ah. Welk level ben jij? 22? Ding dat, oh, wacht. Waar staat dat? Ja, 21. Ah, ja, 6. Ik tel die handen niet mee hoor, die erbij staan. Handen? Ja, ik heb 2 lock dingen nog. Ja, nog 2 locked.
Ja, oké, okay, ja, nee. Dat heb ik ook. Oh, oké. Okay. Ja, dat is ook wel een mooi ding. Die doet ook wel aardig wat. Alles wat ik nu heb doet aardig wat damage. Mooi. Dankjewel. Is dat het ding wat jij me gaf? Ja. Wat een raar ding is dat. Dat is een suikerriet ding of zo, volgens mij toch? Daar zijn er wel suikerriet mee afsnijden. Dacht ik. En mooi dat alles ook opnieuw spawnt. Dat is echt heel fijn. Oh. Zelfde dingen weer opzoeken. We moeten nou naar de dead zone waar we net heen liepen. Daar mogen we nu eigenlijk. Mooi hoedje, ik wil die hoed. Oh. Sorry. Dat was wel mijn flying kick. Dat was best wel een afstand ook. Oh. Maar hij was alleen niet. Ik ben dat die dood kan drijven, die wel op het water. Nee, dan gaan die iets naar boven. Oké. Okay. Dat is niet slecht. De fuck zijn er voor palen ook. Dus het is af en toe een beetje onlogisch. Ja, oh mooi, we kunnen eindelijk naar binnen lopen. Wauw! Maar kun je ook killen en die gun pakken? Nee. Dat is ook voor niks hoor. Wat is dit? Ah, Tom? Kom je hier? André. Dat zult je heel graag zien. Je moet eens wat hij in zijn lijf heeft. Oeh. Strong claws. Wat hij in zijn lijf heeft ook. Die heeft het allemaal opgegeten. Dat klinkt best wel dramatisch. So, I wanna play a game. Oeh. You have a key in your body. Dat zal zijn. Get it out, or you will die. Ik denk dat die geüpgraded inderdaad al beter zal zijn. Zo kijk. Maar Feral Claws nu, die zijn ook nog wel goed genoeg. Maar die bewaar ik zeker wel. Dat is zeker als ik aan. Ik heb iemand nodig die verkoopt. Ja, ik zoek die ook. Kan ik dingen verkopen? Die is hier niet. Oh jawel, hier deze. Oh nee, bring pay killers to use them, fuck off. Dat is een questgiver. Die dan, die chick die jij hier staat. Jij mag pijn leiden, jongen. Help Maggie find her friends. Nee, fuck off, jongen. Ik zoek geen vrienden. Op je knieën zitten en zaag te slitten en al die pakjes. Trade with Amanda. Yay, Sel. Dat is al wat beter. Mooi. Een mallet. Devastating meat mallet. Damaging machete. Oh ja. Consumables, alcohol. Waarom zou ik $100 voor alcohol betalen? Fuck off, jongen. Oké, okay, dus even kijken. Consumables, alcohol. Ik verkoop het wel. Do you really want to sell alcohol voor $5? Ja, anders klik ik er niet op. Game. Ah, oh, fucking hell. Is het nou zo moeilijk om een slider erin te zetten om gelijk 6 keer alcohol te verkopen, game? Echt, dat meen je niet. Hoe fucking moeilijk moet dat zijn? Floated meat. Oh, die kut die heeft godverdomme geen hem over me. Wat voor een waardeloze trutserde jij, jong. Heeft hij echt geen ammo? What the fuck? Wat ben ik nu met harpoen ammo? Ik heb nog geen harpoen. Nou, weten we ook gelijk dat we dat krijgen. Of kunnen krijgen. Even kijken, ik ga mijn baseball dingetje met spike dingen ga ik verwijderen. Fuck off. De feeble sickle, fuck off. Liable cleaver, nee, niet de nailgun. De nailgun vind ik nog wel mooi. Die heb ik allemaal vast, dus daar ga ik sowieso niet aan zitten. Nou, dat laat ik er nog in zitten. Ja, mag erin blijven. Sommige dingen, die heb je ook. Je hebt volgens mij aan alles wel wat, of niet? Painkillers? Staat er niet bij of je wat meer. Ja, normaal wel. Dat kun je gebruiken, staat er. Een phone kun je gebruiken. Oké. Okay. Ze kunnen, sommige games staat erbij van consumable of van heb je geen zak aan verkopen, maar zeg maar. Zoals bij Rage is dat. We're here in a remote village, inland in the Jabba River, and I don't even know how to describe what's happening here. In fact, I probably shouldn't even be recording this, but it's not the first time I violated the protocol. Wat ligt daar? Oh my god. Kun je geen eens op een fucking boot springen, dan moet je weer naar beneden, val je naar beneden, dan moet je weer oppakken. Oeh, dit is een mooi ding. Een grote bijl. Die is weg. Oeh, leg ik wel met kit hier. Heb jij mooie dingen gemaakt? Of? Ja, bijna. Moet je maar even kijken of je hier ook nog een bijl ziet. Die is wel mooi. Het is wel level 25, maar hij zou zou echt slecht zijn. Dit pakken, game uit, verkopen, game uit, weer oppakken, game uit, verkopen.
Het kan wel. Klopt. Dus kun je het mooi exploiten, maar doe maar. Je moet gewoon checkpoint reloaden en er ook terug zijn. Ah ja, dat kan ook. Je die game weer afsluiten, denk ik. Ik heb alcohol, waarom gebruik ik dat niet? Ik wou hoestingen. Beetje drinken, kan geen kwaad. Oei! Waar? Waarom hier, of ook hier onder mij. Normaal. Heb je niet? Ah, ja. Trade. Oh, moet je hebben ze. Ik ben daar toch nog niks mee. Nee, oké, okay, dat is goed. We komen alvast wel een andere tegen. Hij doet ook force is 700 en 378 damage als zichzelf. 35 zelfs. Oh, die verkoop ik wel. Daar ga ik niet mee rondlopen, fuck af jongen. Daar blijf ik echt niet al die rondes mee rond, of die levels mee rondlopen. Hey Amanda, wil jij een ding van mij hebben? Een bijl? Oh, die is 360. Wow, dat is niet slecht. 360 money. Oh. Hoeveel damage deed die? 370, 78, zo. Oh. Heeft zij ook mini medkits? Oh ja. Dank u. Harpoon ammo, oh ja, daar word je blij van. The dead zone. Ik word er gek van dat alles knippert, jongen, op die map. Kan ik echt niet tegen. Daar moet stil blijven staan. Moet niet knipperen. Knipperen is aandacht vragen. En die dingen die vragen geen aandacht, want je loopt erheen en er gebeurt niks. Dus fuck off met knipperen, game. Oh. Ja. Nee, maar ik stoor me daar. Een beetje zeikerig misschien, maar niet. Chop chop. Hoi. Kunnen wel best van best hoog vallen eigenlijk. Omdat er iets aan de hand is. Hoppa. Zo. Die is al dood volgens mij toch, of niet? Hoop ik gewoon. Zo, betere wapens. Dat is fijn. Of niet dan? Wat ik ook irritant vind is dat dingen zetten, het knippert. Use H, zeg maar, voor medkit. Terwijl het echt gewoon 2 mm vanaf is. Daar stoor ik mij ook aan. Hé, maar kepen jongens, stop ik op. Een game crash. Crash jouw game? Jij loopt tegen een paal aan. Ah, leuk. Oh, er staat een suicide naast jou. Die doet niks! Control-Alt-Delete. Oh, what the fuck? Huh? Jij doet Control-Alt-Delete? En die suicider die hier was, die is weer terug boven gespawnd. En die dikkop die staat er weer onder. Die spuugt op jou nu, what the fuck? Oh, die komt er snel zo mee terug. Oeh, dat is de suicider. Nee, de suicider is er boven. Ik niet meer. Nee. Waar is die machete? Die heb ik wel nog. Die zit erin. Flimsy homemade machete. Level 22. Oké, kom hier. Papzak. Flawless. Kom maar. Hier. Braaf jongen. Oh, ik heb gestaan met hem. Oh, what the fuck, de dondertuk. Ik wil niet weten wat dat is, dat gedeelte. Is dat een wasje of is dat een darm? Dus dat zijn pik. Dat ziet er fout uit. Ja, jongen. Godverdomme, jongen. Oké, dat is. Ik kan zeggen dat de gore in die game zit oké, maar dat gaat wel een beetje ver. Oh, gezellig. Ik zit lekker in het water. Heel diep in het water. Oeh, dat is zo gezellig. Oh, what the fuck? Oh, jij deed al dat dingen? Nee. What the fuck? Ah. Ik loop achter u. Ik teleport opeens weer een stukje verder. Dat gaat, what the fuck. Waar zijn we in de dead zone? Zijn we er al? Nou ja, ik moet gewoon hier doorlopen, denk ik. Hij slaat er mis vaak. Dat is echt irritant. Oh. Hier is. Kom op. Oh, lasse. Leer vliegen, jij. Oké, jij wilt ook al vliegen, hè? Ja, jij wilt ook al vliegen. Oh, hij heeft zijn nek een beetje verseerd. Waar de fuck komen al die lui vandaan? Ah, die vuile homo, die gooit gewoon knives. Welke? Ik zit vast in een fucking zombie in de brief. Fuck af, jongen. Niet vast gaan zitten, jongen. Ik kan geen eens tegen een ding aanlopen. Tegen een
Oh, jij spawnt hier. Oh nee, wat fuck? Dezelfde kleren aan als jou. Ik dacht dat jij voor bent spawnen. Sorry. Niet beledigend bedoeld. Kom hier. Zombie. Doe iets, jongen. Fucking hell. Echt staan, zombie. Kom, kom. Sta recht. Hij wil echt fucking hell, dude. Hoe moeilijk is het om gewoon fatsoenlijk te lopen en die zombies te killen? Kun je nou echt niet slaan? Ik ben dood. Ik sla hem en die dude, er gebeurt gewoon geen zak. Fuck. Nee, ik sla hem, maar die zombie die staat er gewoon te aapgapen. Fuck af, jongen. Ja, dit is een spawn. Ga weg, jongen. Vader spawn raper. Call of Duty style. Ja, echt, hè? Hand to hand, skill level 2 al. Dat gaat snel, joh. Fuck. Oh. Echt heel snel. Hand to hand weapons are 20% more durable. Dat is mooi. You have, de volgende is 5 chance to score critical. Hey. Dat gaat echt snel. Dat is echt spijtig. Aan de ene kant. Ja. Dan begin je nog eens op level 15, terug zijn we allemaal. Ja, inderdaad. Run, roll your boat. Energy drink. Dat gaat werken. Oh mooi, ik sta bovenop een palmboom. Bovenop een palmboom kun je staan, blijkbaar. Fuck off. Joppa. Zo, hij ligt net alsof hij dronken is. Hij moet kotsen in een goot. Waar hij hoort. Blijf van liefst af. Stoute zombie. Ik wist dat hij leefde. Dat was overduidelijk. Oh. Oh, hij leeft nog steeds. Ik dacht dat ik je dood als de trap vind. Dat is dus die vriend. Oeh, een medkit. Oh, hij leeft nog steeds. How the fuck spuit dat bloed allemaal weg, jongen. Die game heeft echt rare dingen af en toe. Rare bugs. En ragdoll gore effects. Ja, oh, is een beetje mis. Hallo, achternaam. Zit je in Fury Mode? Ik heb al damage zie ik erbij komen. Damage. Zijn we nu al in de dead zone? Ja, eigenlijk. Oeh, dat is een grote jongen. Laat dat maar mooi zitten. Ik ren wel gewoon door. Hoppa, vliegen. Het is wel een leuke game. Aan de ene kant kan dat je gewoon iedereen kunt... Je kunt zombies zo hard fucken, dat is gewoon leuk. Veel doe ik wel rapsen. Ja, dat ook wel, denk ik. De vorige keer ook gezien. Ja, nou, dat is ook wel zo, ja. Ja, ik heb Fury nog. Ik heb bolts opgepakt. Wow. Ik dacht dat de bolts waren voor... Oh, sorry. Sorry. Ik zag er opeens voorbij vliegen, toen was ik aan het trappen. Ook al, ik hoor er best veel aandacht toe. Terug naar boven. Waar je hoort, boven de trap. Chop chop. Hoppa. Hij landt ook gewoon... Ik moet staan. Hij, als je die F-shit doet, hè, van vliegen. Die duurt die... Ook al loopt die zombie door, hij vliegt echt daar naartoe waar die zombie is. Dat slaat nergens op, eigenlijk. Oké, okay, ik kom eraan. Dan gaan we een medkit gebruiken. Dat is niet echt... waar de fuck is binnen? Oh, ik ben er voorbij gelopen. Hi. Oh, de deuren gaan nu open. Where did the dead live? Repair my feral claws graag. Dank u. En de sickle. Ja, fertig. Ah, nog steeds geen level. Kill all monsters in the dead zone. Oeh, weer mooie Morningstar. Alweer zo'n hok. Op een andere plaats, zo. Hetzelfde hok natuurlijk. Ja. Dat is wel makkelijk. Oh nee, dat wou ik dus niet doen. Ik wou dit doen. Okay. Alweer een ogre of nou deze keer gewoon fuck. Of wat level is die gast? Level 20. Waarom is die 20?
is lager dan ons level, dan zou je toch snel door moeten gaan. Oh wel. Wil jij altijd de beste deals hebben en vertrouwd games kopen, zonder op allerlei websites een account aan te maken? Dan ben je bij Kingwing aan het juiste adres. Voor meer informatie klik op de link in de beschrijving.